Ik heb een soort van sprint. Ik heb dat zo net. Ja. Hier, zo. Ik zou misschien even een broek. Ja! Ik hoor niet wat voor dat kon stellen. De deur is open gewoon. Handen jongens, kom Ik handen! mag ook naar binnen. Moet ik de pas nog metnemen of laat ik nou dat maar liggen? Even de... Ja! Ja, dat zien ze toch. Ik weet niet, gewoon de woonkamer, de kelder in denk ik. Dat is apart. Kom! Als ik wegval, dan ben ik op Messi eigenlijk. Ah, ik moet niet zijn. Weet je wat ik dan op de hoeskietjes Dit is interlijk, maar we hebben 14 keer in de halve finale van 14 keer en nu interlijk. Echt gewoon super! Allerlaatste, nou ja, ons liedje is laatste in de opdracht. Ik dacht van, ja, als het dan moet het nog als laatste, dus... We zien nog een antwoord. Ja, dat zal wel.